John Peters hier. Met gedanken uit Gottes woord. Je weet niet wat we in Matthäus zijn, maar we worden nu een thema verhandelen van de Adventstijd. De Adventstijd, dat is de Weihnachtstijd. Bel 3 met gedanken uit Gottes woord. Nog waren goedemorgen. Het is een 9 december, op 10 maart, 2023. Je hoort hier in 1250 KZ, waar we de gelegenheid hebben, God zijn woord met te doen, onkosten, en ze geven ons hier tijd. So ik wens je een vroege Weihnachtstijd. Dit is voor mij de beste tijd im jaar, zoals het Leid zegt. It's the most wonderful time of the year, ne? Ik kan een helemaal Weihnachten gelicht. Ik kan een helemaal Weihnachtslichter gelicht. Weihnachtslichter dagen de duisternis op. En wie is het licht van de wereld? Wel, Johannes 1 zegt, Jezus is het licht van de wereld. Johannes 8. Ik weet, ik ben 10 jaar oud, dus mijn mama mij mal vrijheid geeft om 10 show lichter te kijken. Dat de 10 show am boomstam gewikkeld, dat we mes met alle. Maar mij leidt het gruwelijk smak. En nu heb ik een beetje meer als 10 show bij ons. Maar mij heeft het schijn. Besonders deze Weihnachtstijd. Viele Menschen, die haben in Trouble, die legen gleich Weihnachten. Die würden so eine Dinge sein, als das ein Herdendag, das ist ein Tod, Bloßkeiten und Fickheiten. Oder sie würden sagen, dass für die Art die Ursache mal angefangen. Und wo weit wir, dass Jesus im Dezember geboren ist, wegen der Schubhort wir bieten und coole Lauf, das wird ja nicht Dezember gewesen sein. Ne? Das ist mir schließlich daran dient. Ich weiß, was sie meint. Sie sagen, der Gestorben und Auferstehen von Jesus Christus, das wird geteilt. Aber die Schrift hat doch mehrere Kapitel geschrieben über die Weihnachtsgeschichte. Und ein Ding, was ich gleich von der Weihnachtsgeschichte, dort erst, dort waren wir hier dort zu Winter tun, im Dezember. Dann haben wir eine Zeit, wo dort fehlt an Frieden, dort fehlt an Lichter. Weet je, de delen zijn koud, de delen zijn koud. En dan de vrijheid van Weihnachten, dat is voor mij krijgt de rechte tijd opgepast. Krijgt nou dat zij in december geboren is, de juni of de juli, zoals velen willen zijn. Dat is een tijd van geven, dat is een tijd van families toebrengen. En dat is een tijd waar we ons herinneren dat God als eeuwig stooft in de eeuwigheid heeft vlees op zich genomen, vlees en bloed, als een mens geworden. En dit weer de almachtige God. Hij had je ook echt nodig. Maar weet je wat? De grater weer, als wat hij nodig had, dat we zien een grote lief voor ons. Voor mij heb ik vandaag een beetje dat thema te bekijken. Wat van de profetieën heeft Jezus erveld, toen met het hij geboren is. En ik wil een beetje van 3 thema's bekijken. Het eerste is wat we vingen in het boek Jesaja, kapitel 7. En daar hebben we een koning, dat we koning Ahaz. En de profeet weer Jesaja. De koning Ahaz weer niet een goede koning. Hij weer niet goddesvruchtig. Hij deed falsche jaten aanbeden. Hij weer een slechte koning. Maar God had zijn verspreking gehouden, wat hij David gezegd had, dat er wordt immer een stam van David op de troon zijn. Besonders de laatste wat er wordt komen. De Messia, de Heiland. Die kwam daar David in het land. En de mama ziet ook aan de voeder ziet. Maria en Jozef in bed. Nu komen schaaf van koning David. Vielleicht hat er das nicht gewusst. Aber anyway, hier haben wir in Jesaja Kapitel 7 einen schlechten König. Und dann kommen die 2 und 3 Weltkönigen in Jerusalem und wollen Jerusalem annehmen. Und dort wird ihm gerührt. Das werden große Militärgruppen, große Armeeën, die Jerusalem einfach vertilgen wollen König Ahaz anbringen. Dann wollen sie ihren König auf den Stollen absaten. Und sie wollen noch das Gold, was im Tempel wird und so wieder, was König Salomo gebiet hat. Und ich sage Gott zu dem Prophet Jesaja, go nicht den König Ahaz, traf ihm durch und durch. Und dann sagte er, das wird alles schaffen. Er darf nicht Angst haben. Das ist nicht eine wundervolle Botschaft, die darf nicht Angst haben für die Zukunft. Der Stamm Juda, wo Jerusalem wird, der wird bald Frieden haben und diese Fienden werden zu nichts werden. En kost am even vrouw den thee.
laat der Jesus der Vater sehr gut uitschauen, dat ze een teken zagen, wanneer hij zelfs weer. Maar hier wie Jezus nog niet, nu zegt de profeet Jesaja zu den König Ahaz, die kosten een teken vragen, dat het wat zo zijn. En de König Ahaz, wie hier op einmal sehr religiös, sehr quatschig is aan, sagt, nou, ik wil God niet verzekeren met een teken. Mir ist het goed wat hij zegt, en dan zegt de profeet Jesaja, dat wordt God die een teken geeft. De teken is dat er wordt een jongvrouw zijn, die wordt een baby hebben, en die wordt het land Israël raden van ihre vriend. Alright. Nu wordt het klein beetje zijn wat er passiert. Van ongeveer 700 jaar later. Dan komt er een baby ter wereld. En die staat Bethlehem. En Jesaja had sogar gezegd, den sie noemen wir heiten Immanuel. Okay, so dat passiert so wie 700 jaar later. Er komt een baby in de wereld. Van een jongvrouw geboren. Ohne een man, ohne een vader op Eden. De schrift zegt, de Heilige Geest wie de vader. En hij werd toe erveld. Aber weet je wat interessant is? In Jesaja kapitel 8 heeft Jesaja bevriend zich met een jongvrouw. Dat weer een profetin. Profeet dat is een man, profetin dat is een vrouw. So we hebben beides in de schrift. En dan bevriend hij zich met haar. En dan hebben ze tot een kind. En nu wil ik een beetje zijn waarom het wichtig is. Jesaja had de König Ahaz gezegd dat dit kind, wanneer nach onnormaal is, dat wordt de stam Juda al vrede hebben. En sure enough, als dit kind wat Jesaja met de profetin op had, van de markt afgewand weer, dan weer de andere koningen alle tenus en Juda had vrede. So hier werden twee profetieën erveld worden. Een voor voets erveld, en een meest en de andere die het 700 jaar. Alright, nu gaan we naar het boek Malachi. En je wordt weten dat het boek Malachi is het laatste boek im Oude Testament. En het boek Matthäus, wat we hier al meest 2 jaar gestudeerd hebben, dat is het eerste boek en de Nieuwe Bund, het Nieuwe Testament. Nu gaan we naar de laatste paar versen in het boek Malachi, dat oude boek, en nu zegt dat, ik wil een profeet schicken, dat wordt Elia zijn. En die wordt de ouderen te de kingen draaien, die wordt verzoening brengen, voor den groten, schrecklichen dag van dem Herrn. So dit waren een profetieën, wat de meest voets passiert. Hier dat het 400 jaar war van Malachi, wat Matthäus später voets, ne? Aber dann ist Johannes der Täufer. En dat verkündigen, dat predigen. En dat predigen dat is al boos zijn, draait geen God. En hij draait de kingen te de ouderen en de ouderen te de kingen. So dat passiert. Aber, wist je dat Elia wordt nog eenmaal komen? Elia wordt komen uit de eindtijd. Elia en vele zijn de anderen wat Daniel zijn, die worden terugkomen en die worden in Jeruzalem zijn en die worden door predigen. En dat volk Israël te boete brengen tegen God. So we hebben hier twee profetieën wat tweemaal wordt erveld wordt. En dan gaan we nu naar Matthäus kapitel 24, waar de jongen wonderen zich over hoe smaak in de tempel zitten en zegt, Jezus, dit wordt alle toegeven dat niet Einstein op den anderen wordt te leen komen. Nou vragen de jongen, wanneer wordt dit passeren en dat Jezus zijn wat de meest goed wordt passeren en wat op een van de wereld wordt passeren. So viele dingen wat Jezus profetieën deed weer, entweder die worden falsche Christen zijn en falsche heilands, een falsche Messias. Viele worden zijn, ze zijn Christus. En hij zegt dat wat immer zijn, zodat we dan en dat is nu nog. Dat ja falsche profeten. Dat is het halve kapitel door. Tweitens hij zegt dat wat Kirch zijn en geschichten van Kirch. En drittens de natuur wordt wild worden. Nu vraag ik, mij en die mijn vriend, passiert dat niet? Die zijn falsche leraar. Du hast alle een Kirch en dat schwätzt er wordt oor. En de natuur wordt wild. En ik wil je zeggen, de profetieën die worden immer dollar erveld worden, zoals we nu dat komen tot de eindtijd. Beste van die dingen, waar de tempel vernicht wordt, dat passiert 40 jaar na Jezus Christus. En kwam de Römer en vertilgten Jeruzalem, zodat het bloed stof weer. En schickten de Juden over de ganze wereld. En zo, dat passiert. Beste ding wat Jezus van reed, dat hij wordt in zijn heerlijkheid komen in de wolken, dat wordt nog passieren. So, das sind Prophezeiungen, wat een dubbele Meinung haben. Die passieren voort.
en wessen leven nog nooit. En weet je wat, vriend? Dat Oude Testament, wist je dat, er 456 mal geprofeteerd uit de woordzeg van Jezus Christus. De 33 jaar wat Jezus op Erden weer, waren over 300 erfüllt. So er zijn nog zo wie 150 profetieën im Oude Testament wat Jezus nog erfüllen wordt. En wat leert ons de Adventstijd? Die leert ons dat Jezus is gekomen en dat hij wordt nog verder komen. Jezus zei, hij wordt komen in de wachten en de heel je met hem, ook de engel. Dat zegt me dat de kerk wordt opgehoben worden en dan wordt hij met de kerk tot terugkomen. Nou, dat is een leer van een andere dag. Maar wat hebben we uit dit nemen? De profetieën is 100% geldig. Wessen worden voets erveld en wessen later wanneer het dezelfde profetieën weer. Vele van deze zal nog herveld worden. Dat Jezus wordt terugkomen op een witte paard, dat zal nog herveld worden. Dat hij wordt zijn vrienden en zijn feit doen, dat zal nog herveld worden. Als Jezus Christus is nu in de genodentijd. Hij heeft niet genoeg aanbeden in vergeving en buße en barmherzigkeit. Vandaag komt hij terug als een koning, nou wordt geen buße zijn, geen barmherzigheid, geen genade, wat plus rache zijn tegen zijn vriend. En zo, hij heeft zeer warnen in Matthäus 25, dat hij wordt zijn kinderen vervolgen. Wat vrek zijn tegen de christen, die wordt nog een toeldag komen. En zo Jezus kijkt voor zijn schub, het pas op, wanneer groot zijn we in de tijd van buße, en de tijd van genade, en de tijd van barmherzigheid. Zo mocht deze Weihnachtstijd de tijd zijn, wo die arm frisch kan leert, wo die nodertragende arm, wo die zich fängt, über sind, en wo die bloß een diepe vrede en vrijheid hassen hat, wegen die met arm top gas. Mocht Gott die sehen in dieser Adventstijd, en mocht diese Botschaften sehen sein, zu die. Gottes Segen. Du